Wat is precies een gouden gazelle? Een gouden gazelle is een award die krijgt als 3 jaar lang meer dan 20% groei realiseert. In uw geval van een middelgrote onderneming, en dat is van een omzet van 2 tot 30 miljoen euro omzet. Dat is natuurlijk een compliment voor het bedrijf, voor de medewerkers. Dus met name daarom is het een groot compliment. Wij zijn gestart in 2010 als een beletteringsbedrijf. Toen ben we eigenlijk teruggegroeid de jaren daarna. Hebben een keuze maken om alleen nog maar prints te maken voor de wederverkoop. We hebben 4 jaar ben we hier gekomen, op een Fortuinweg in Dokkum. En sindsdien verdubbelen we eigenlijk elke 2 jaar een omzet. En we investeren een hele prut in nieuwe machines, in meesken. En daardoor kunnen we een grote groei realiseren. Hoe belangrijk is een ding als innovativiteit voor je in dit bedrijf? Ja, dat is heel belangrijk. Met name automatisering ben we heel innovatief in. Want ik eerst gewoon die kosten reduceren per product. En dat is heel belangrijk om de kosten zo laag mogelijk te houden. Want we verkeerden aan een wederverkoper en die maakt ik nog wat om het product verzinnen kunnen. En we doen het ook in machines, geautomatiseerde machines. Volgend jaar krijgen we de eerste robotarm al in het bedrijf. Dus we proberen wel heel volle daarop te sturen om zo efficiënt mogelijk te wezen. Efficiëntie is voor ons heel belangrijk. En ik zie het eigenlijk wel samen met innovatie en efficiëntie als één ding eigenlijk. Of als één ding, dat had een hele grote melkautomatie. Ja, als bedrijf zijnde zit je in Dokkum. Is dat een bewuste keuze geweest? Het is gedeeltelijk een bewuste keuze geweest. Het is natuurlijk een keuze geweest omdat ik zelf een Dokkumer ben. Dus dan ben je start opgroeit en het bedrijf is je start als een Leids bedrijf, eigenlijk als een eenmanszaakje met 1-2 meesken. Het is dat opgroeit. Het had logistiek een paar Leidse nadelen. Was het helemaal in het noorden systeem. We opereren landelijk en eigenlijk gaan ik steeds meer Europees. De andere kant had je een hele prutte betrokken medewerkers, gemotiveerde medewerkers. En de huisvesting is hier enorm goed op orde in de gemeente Dongerendeel. Uitbreidingsmogelijkheden, zodat wij in de toekomst groeien kunnen. Dus ik denk dat het een hele goede keuze is. Op dit moment ben ik een nieuw pand aan het delzetten hierachter. Er komt een 2400 meter productieruimte bij. Die moet in februari kunnen we die als alles goed gaat in gebruik nemen. En we gaan nog een heel stuk in optie te lezen. We hebben de komende jaren eigenlijk nog vertrouwvoudig kunnen qua bedrijfsoppervlak. We gaan in de tak van zo'n PSP-punten. Levertijd is voor ons heel belangrijk. Dus we willen eigenlijk naar same-day delivery gaan. Daar bedoelen we mee dat een klant de man nog iets kan bestellen en zelfs de middags dat nog in huis krijgt. En binnen een productiebedrijf is dat echt uniek. Internationalisering, wat ik al neemde. Assortimentsuitbreiding. Dat zijn eigenlijk wel de dingen die we naar de tak komen zoeken. Wanneer zei je, ik kan met de voeten vooruit en met de handen naar elkaar zitten gaan en denken van... deze jongen had goed in. Daar ben we nog lang net. Daar heb ik geen doelstellingen voor. Ik ben hartstikke leuk aan het werk. Het is echt hartstikke leuk werk. Dus we gaan mooi zetten combineren. Stilzitten en achteroorleunen is geen optie? Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet.